Zo, goedenavond. Goedenavond. Zien we weer. We doen deze week nog een keer Left 4 Dead 2. Vorige keer was het niet zo ganz goed gelukt. Uploaden naar YouTube ging niet ganz goed en ik kreeg dingen verkeerd ingesteld, dus we schokken er best wel. Niet echt fijn om naar te kijken natuurlijk. Ik kan het nog beter nog een keer uitleggen allemaal hoe dit zit. Left 4 Dead 2 speelt ze dus met z'n veren spelen. Het speelt zich af in een wereld waar allemaal zombies leven. Of ja, leven. Ze nee, best wel toe het. Alles over heb ik in orde. Ja. Ja, dus je moet eigenlijk met z'n veren zeg maar steeds door een stuk wereld lopen om door verschillende dingen te doen. Ik weet niet, hast du Left 4 Dead 1 al eens gedaan? Ja, één heb ik wel gedaan, maar ook niet zo heel lang. Okay. En deze nog niet, ja, moeten de eerste keer dan. Ja, oké. Dan, ik zou zeggen, gewoon maar goed spelen dan. Ja. Dat gaat zo helemaal wat, hè? Ik heb echt geen idee. Nee. Oh, kom naar een game. Volg Hulu. Er zijn dus verschillende campagnes zeg maar, die je kunt kiezen. Het stak niet als een ei, een einde is er maar weer. En nee, oh wat, een stuk of 8 of 9 of zo was je kunt kiezen. En die van eind zitten hier ook weer in, die zijn een beetje aangepast. Die zijn een beetje aangepast, die kan ze dus ook weer herspelen zeg maar. Oh. Ik raad het wel. Stay op de stoel. Wow, dit is echt een... Dit springt heel moeilijk. Wow. Dit is echt een diepe pistool, alleen ik kan niet schieten. Dus doe weer met het met. Katana. Ja, dat is dus inderdaad in Left 4 Dead 2 is ook verschillende slaagwapens. Het is niet alleen maar geweren. Ook wapens. Ik had laatst vorige keer had ik een pan had ik vast. Net dat vrouw is van Walking Dead. Ja. Ik wil een keer op die ton schieten tegen hem. What dan? What? Oh. Hey man, that's not cool. Schiet die op mij? Oh, hier ligt Hey, nou. een combat rifle. Of een AK. Ik heb een AK. Oh, help me. Dat was ik. Denk ik niet. Ah, nee. Bill. Hey Bill, gang eens een kant jong. Ik wil het weer pakken. Bill Clinton. Oh, nee, ik heb daar. Oh fuck, er komt er heel veel. Oh. Goed binnen blijven. Ja. Dus is dat hij dus een beetje oranje zijn liet zien. Denk dat hij zombie shit op zich hebben. Oh. Oké dan. Pak de dan weer man. Dat is Oké, zullen we verder gaan, want hier is niks goed. Yep. Tenminste, de combat rifle voor beter als de AK. Is niet te secuur, nee. De AK is een beetje scheef, hè? Oh, er zit er nog een... Oh. Een jump op feite, een hunter. Ja, een hunter. Een echte hunter. Oh hey, dit is vet. Wat is nog met die bumpjes? Oh ja. Daar even kijken als we een hoop zien. Het lijkt een beetje makkelijk in het begin, hè? Volgens mij beginnen die allemaal een beetje makkelijk, hoor. Vorige keer ook. Ja, ik heb gewoon normal gepakt. Ja. Oh. Ik had toch het idee dat de vorige keer sneller en moeilijker werd. Wow, je zit er in het te kosten.
Nou ja, zeg. De bloed en zo, dat is wel best wel goed gemaakt, zeg maar. Oké, dat was een adrenaline. Ja, dat rook is volgens mij niet goed zien. Er zit ergens een hunter, hè? Oh. Zeg dat een effect gezet, hè? Nee, het is toch wel een effect. Dus niet te kwijt. Het zit zich hier altijd het zwaar te haken, maar. Chop chop. Heerlijk mayonaise. Avondsmiddel. Een momentje. Oh. Daar moet ik niet inlopen. Oh, hier is zo'n met de biers. Oké. Oh, ik gooi je in een bom. Ik gooi je zo'n bumpje. Oh, ik ben al leer gesprongen. Ja, wacht, ik wil even kijken dat bumpje. Die rennen allemaal lawaai. Dat is echt fucking bad doetje. Ik spring ook maar gewoon bleek met die. Ah, hey. Hey, that's where the poop gets real. Als je zo'n objectives moest doen, dan... Oh, pas op, daarboven. Ik denk dat hij opengebroken wordt. Oh nee. Nee, er is een tank in de buurt. Ja, dat is echt harde kist. Ja. Be ready to fight the tank. Best ready in the tank to fight. Ik ben ready. Denk ik. Wat zou ik kunnen doen? Wacht. Hier logen van zo'n bommetje. En die liggen keuken, ik weet niet of ze nog nodig hebben. Joep. Hey. Is hij wel op? Nee, maar ik heb wel zo'n ding gepakt. Ah, recht daarachter. The one thing that survives this train wreck is a tank. Ik heb dat tunkje er neergelegd, maar ik weet niet of het... Oh, kut. Oh. Ik moet natuurlijk... Ik moet natuurlijk wel dat tunkje er neerleggen, maar ik wil niet erbij in de buurt zien. Oh ja, dat lijkt er goed. Wat is dit eigenlijk? Oh. Oh. Zal ik de deur maar opmaken, hè? Ja. Ja, dat is een beetje lastig. Ja, wacht even. Ik maak de deur op. 1, 2. Oh, wacht. These are the biggest chicken shits. Opening deur. What? Reloading. Dat is harde kies, man. Even doe het. Oh, nou een. Wat nou een? Maar ik dacht dat dat weer ook. Ja, wat een hoop zombies. Wat? Reloading. We hebben een hoop zombies neergelegd. Okay. Normaal. Hadden we maar een keer zo'n kettingzaag, hè? Werk jij zo'n kettingzaag? Oh, dat is niet goed. Stinkt. Ja, ik zie je ook niet zo goed. Als je dus zo met de rechter moest je een beetje achtergoed douwen. Zie ik niet zo aanleggen waar dat echt. Op zich is dat wel, ja, anders wist je op een gegeven moment helemaal ingebouwd. Pak nog even het keuken voordat we verder gaan. Here. Wat zeg jij ervan? Ja. Oh, hij deed die aardig goed This must have gooien. been horrible. Nou, tering zo heen. Ja. Nee, dan. Gaat verder. Dat moet gewoon een beetje denken. Sniper. Heel lang in slaap zagen ze wel eens. Oh, lekker. Is niet zo koud s'nachts.
Oh, jij dus in de arm eraf geschoten en dan rennen dan even weer door. Oh, als ze in die pakken schieten, nu als ze die ook echt leeg lopen. Dat is vet. Ja, die granaat bij. Oh, dat is altijd wel. Zoals een ace het. Wow. Ja, die springen op de gaaf, man. Dat is. Maar er is dus een hoop verschillende game modes en zo, dat is op zich wel leuk. Ik weet mijn brug, ik heb dat best vaak gespeeld. Paaf, koptraaf. Paaf, koptra. Oh, ik heb ook nog een bumpje. Oeh. En ik heb de shit in de fik gezet daar. En de Bill zit binnen. De Bill zit er binnen. Kom Bill Clinton. Oh, hij gaat eruit. Wow. Wow. Kijk hoe weinig leven er nog heeft. Oh nee, is neer. Ja, dat kan ik niet door. Nou, ik zal hem even gaan helpen. Kom kill. Niet aanstellen, man. Misselijk jong. Use your first Oh, aid hij kit. deed het zelf al. Dat is net zo handig. Look over here. Kun je nog een gegooid iets? Ja? Oh, en braaf. Dus je gaat snipen, hè? Hmm. Wow. Oeps. Dank je, dank je. Wow, dat was echt Reloading. tussen de boom, hoor. Nicely played, sir. Oh, ik smikt er nog heel veel leeg. Ik heb mijn P-bump gemaakt. Oh, zie je nou maar doe het. Boom. Zo grappig dat die overal vanavond komen ook echt, hè? Hey, pellen. Hé, zo grappig dat die overal vanavond komen, vind ik. Vet. Niet alleen zeg maar van de ene kant, maar ook echt bovenuver en... Look over here. Oh, hier is er een kotser. Goed, ga je net lopen. Reloading. Oh, Goed, shit. fek. Hele adrenaline. Oh, ik heb nog 57 geld. Ik denk dat we er al zien. Zit zo terug wie de curie ook van alles binnen. Hier is het. Ik zit achter was dat boven. Klinkt niet goed, jong. Goede geen idee. Coole hoes. Het hoeft niet, hoeft niet. Molotovs over here. Oh, molotov. Tof man. Ja, tof. Toffe molen. Tof een boer. I got a pipe bomb over here. Ja, hier liggen wel van die bumpjes. Die Misschien nog wat beter. Die bumpjes vind ik echt vet, man. Oh, hier is het, hier zitten die zombies. Goeie vast het bumpje. Goed zien. Ik heb de bumpje vast gegooid. Die komen allemaal liefjes uit. Ja. Aan kop van de rand. Misschien een beetje slecht gegooid. Oeh. Nou, niet verkeerd. Oh, achter ons. Hé, hey, honger. Oh, die komt hier omhoog geklommen. Zal ik nou dat bump ook maar gooien, hè? Ja, doe maar. Splash. Ah, heb ik net niet gezien, fuck. Wow, ik heb er in één keer op de dak. Dat is vet. Hé, je valt in één keer een en doet het goed. Hallo. Oh. Dank je, Bill. De Bill is al lang vergeten dat ik hem net in de fik gezet heb. Had er toch niet zo zwaar mee dus. Oh, boomer. Kut. Ah, Ik zit weer honger, hè. ik ook. Ik hou ze gewoon van me gaaf.
ben gewoon op zijn kistjes geklommen. Volgens mij is het niet handig dat we zo stil blijven staan en zo. Nou, het er alleen maar meer komen als keer. Kom naar dicht toe. Oh. Ik heb het gesaved, Jan. Moet je dit oppakken? Oh, laser sight. Ja? Ligt er nog meer? Hey, there's weapons over here. Oh, laser sight. Make sure weapon more accurate. Boys. Dus is ook echt die laser sight, hè? Melk. Wat? Nee, ik had het tegen... Ah, oké. Doe maar iets lekker snoepjes zo. Iets van dat zuur. Wat heb je allemaal weinig Stek geld? ook wel. Wat heb ik? Wat heb je allemaal weinig geld? Ja, hé, wacht, nou bel moet ik even. Kom heen man, niet wegrennen. Ik hè? Nee, de Bill. Welke? Gewoon een boomer hé. Wow, what the fuck, had ze nog zo'n bumpje? Nee, Wow, dat Bill weer belaagd jong. Wow. dat ga ook. Boemer gaat van met dit on bel. Oh, dat is ook het einde, dat is ook het einde. Eerst de Oh ja, safe dan room. met dat Bill ook geen ding is nu. Kom binnen, bel. Deur toe. Dit fatsoenlijk Ja. wapen. Ja, dat is op zich wel handig. Maar ze zei als keer van stukjes naar stukjes zo lopen. En, ja. Een soort checkpoint of zo. Ja. Of gaat het nou door naar het volgende level? Nee, dan ga je door naar het volgende level, maar dat is wel hetzelfde chapter als keer, zeg maar. Zullen we even kijken wat we er nog van vingen? Ja, is goed. Alright. Wat vond ik zich ervan? Hey, Ja, tof, ik kan er even doorspelen. ja, dat doen we ook. Maar de review zit er in elk geval zo op. Ik vond het zeker wel vet. Er zitten best veel afwisselingen, want hij is steeds... Heel oude lab man, ik verstond niks van Tem. Oh. Wat zit er erbij? Ja, er zit zeker best veel afwisselingen in, dus verschillende speltypes en zo. Kunnen we ook allemaal een keer proberen. Het is wel tof en dat is ook steeds anders hè, die zombies stonden niet allemaal op dezelfde plek. Ja, en dan krijg je iedere keer andere special infected en zo. Ja, ik zou zeggen, kijk daar ook nog. Hoeft niet per se, maar ik is natuurlijk altijd tof om te doen. Ja, like ons op Facebook. We zetten meestal op Facebook als we het nieuws gaan doen en sowieso alle filmpjes die we gemaakt hebben zet ik op Facebook. Ja, en als er commentaar of opmerkingen of Ja, ideeën, whatever. ja. Wil je een keer met ons meespelen, kan ook. Laat maar weten. Ja, tot de volgende keer dan. Ja, tot de volgende keer. Hoi.